We zien hier een mesttank waar water in gepompt wordt. Deze pompt het weer in een verdeelblokje die het naar slangen toe doet met sproeiers. Dat als de mest uitgevlakt is hier achter het apparaat, dan spoelt hij de mest weer van het gras af. Nadat het is uitgesleept door zeg maar, dit groene ding. Gas de skimmaatje mooie machine. Wäre dat goed voor? Wij vinden dat de mest die de koeien in het land deponeren, dat die beter benut moet worden. En dat daardoor de grasopbrengst toe gaat nemen en dat de koeien daardoor het gras ook weer lekkerder vinden. Je kan allemaal bedenken dat gras besmeurd met mest, dat ruikt en dat stinkt en dat vinden koeien ook niet lekker. Dus wij wassen het eraf. Dat kind zelfs ek altijd genoeg ruimt. We staan hier nu in het voorjaar en in het voorjaar regent het over het algemeen wat meer. Dus dan in het voorjaar is het niet zo relevant. Maar we kennen in de zomer ook hele droge periodes. En in hele droge periodes zou dit zeg maar, een extra stimulans aan het gras kunnen geven om te gaan groeien. De dairy campus en de betinken van de machine Frans Lensink onderzoeken nou het apparaat yield op smiet. Ze denken dat er samen meer gas van het land afhellen werk in. Dat levert yield op en maakt de machine onttrekkelijk voor boeren. Die binnen dikwijls nog net toe tjoegen. Ja, het is wel een nieuw idee. En hoe moet ik zeggen? Ja, mestflatten is gewoon een probleem. Dus goed dat er een oplossing voor gezocht wordt. Is dit de oplossing? Nou, dat weet ik niet. Het lijkt me een vrij dure oplossing. Qua investering bedoel ik. Trekken de mesttank, wedersleep. Ik ben niet negatief, nee. Zijn dit echt problemen die opgelost dienen te worden? Het is wel bij ons, wij zijn ook intensieve weiders. Dag en nacht, zomers. Toch nog wel last van als je een stuk gesleept hebt dat er nog met maaien nog veel mest in tussen het gras omhoog groeit. Deze simmer zal de gruidewasker in het zuiden van het land test worden.